Good morning, everyone. It's great to be back at IU. We are coming to you live from our campus here in Mountain View. Het mag misschien een ontwikkelaarsconferentie heten. Google heeft altijd op zijn eigen evenement I.O. genoeg te vertellen wat interessant is voor veel meer mensen. Ook dit jaar zal de keynote weer vol met aankondigingen. En in deze video bespreek ik de meest in het oog springende. De belangrijkste is de aankondiging van het nieuwe design voor Android. Het heet Material U en het past het kleurenpalet aan op de wallpaper die je kiest. Bovendien zit het vol nieuwe animaties. Als je bijvoorbeeld drukt op de powerknop om het beeldscherm aan te zetten, zie je het beeldscherm oplichten vanaf die knop aan de zijkant. Material U is niet alleen voor Android. Het is een nieuwe ontwerprichting voor Google, de eerste sinds Material Design een jaar of 7 geleden. Dit ontwerp komt dus ook in webdiensten van Google en op andere producten zoals slimme schermen. Daarnaast had Google veel aandacht voor privacy. Er komt een privacy dashboard in Android waarin je kunt zien wanneer welke app toegang heeft gehad tot bijvoorbeeld de locatie. En ook komt er een indicator op het scherm om aan te geven wanneer een app toegang heeft tot de microfoon of de camera, net als sinds enige tijd op iPhones zit. En ook kun je met een toggle de microfoon en de camera voor alle apps in één keer uitzetten. Google Foto's krijgt bovendien een verborgen map waarin je foto's kunt zetten waarvan je niet wil dat je die tegenkomt tijdens het scrollen. Daarnaast kun je gaan aangeven als je je ex niet meer wilt tegenkomen in fotoherinneringen die Google af en toe laat zien. Ook wordt het mogelijk in Maps of zoeken om de zoekgeschiedenis van het afgelopen kwartier te verwijderen voor als je vergeten was de incognito-modus aan te zetten. De beta van Android 12 komt gelijk uit, de release is komend najaar. Maar het ging over meer dan Android alleen. Google kondigde aan zijn Wear OS besturingssysteem voor smartwatches samen te voegen met Tizen van Samsung. Ze willen vermoedelijk samen een stevigere vuist maken tegen de dominantie van de Apple Watch op de smartwatchmarkt. Het nieuwe systeem moet sneller apps starten en langer meegaan op een enkele acculading. Elke fabrikant mag het nieuwe besturingssysteem gebruiken. En behalve Samsung gaat ook Fitbit dat doen. Nogal wie dus, want Google heeft Fitbit afgelopen jaar gekocht. Ook vertelde de zoekgigant nog wat andere dingen. Zo gaat Google zijn videovergaderingsdienst Meet integreren met Docs, Slides en Sheets, zodat je met collega's live kan overleggen tijdens het samenwerken aan bestanden. Daarnaast komt er Smart Canvas voor het bijhouden van ideeën en planningen bij het samenwerken. En ook komen er augmented reality beelden van sporters in zoekresultaten en zo kun je voetballers bijvoorbeeld trucs zien doen in je eigen woonkamer. Ook leuk, Google Foto's krijgt een functie om op basis van 2 losse foto's een kort filmpje te maken van het moment dat je hebt vastgelegd. Het algoritme bekijkt beide frames en berekent de tussenliggende frames voor de korte video, iets dat Google Cinematic Moments noemt. Zoals altijd had Google ook nog wat demonstraties van dingen waar ze aan werken, maar die nog lang niet uitkomen. Zo heeft het software getraind om zich voor te doen als een willekeurig object, zoals de dwergplaneet Pluto of een papieren vliegtuig. What's the farthest you've ever flown? I've flown over about 1,500 feet. The wind was perfect that day. Wow, that's really far. That must have been quite a throw. It was. I was actually thrown from a hot air balloon, believe it or not. Daarnaast liet CEO Sundar Pichai ook nog een setup zien voor een videoverbinding die een echte ontmoeting zoveel mogelijk moet benaderen. Project Starline. Dankzij meerdere camera's en 3D-modellering is het mogelijk om elkaar aan te kijken tijdens het praten en het beeld aan te passen op onder welke hoek gebruikers naar elkaar kijken. In beide gevallen gaat het dus om onderzoeksprojecten en die komen dus voorlopig nog niet uit.